السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. De vertaling van dit vers is: roep op tot de weg van uw Heer met wijsheid en goede vermaning. En redeneer met hen op de beste wijze. Voorwaar, uw Heer weet het beste wie van zijn weg is afgedwaald. En hij kent degenen die recht geleid zijn. In dit vers en in verschillende andere versen van de Heilige Koran, waar Allah de Almachtige ons heeft opgedragen om tablieg te doen, heeft Hij ons geleid om tablieg op de beste manier te doen. En Hij heeft ons opgedragen om mensen te adviseren, zodat het een impact op anderen kan hebben en hen ten goede komt. Degenen die hiernaar handelen, hun inspanningen in tablieg leveren altijd vruchten en resultaten. Door de genade van Allah de Almachtige behalen zij in grote mate succes. Daarom moet u altijd dit principe in gedachten houden. Tegenwoordig denken mensen door de sociale media dat tablieg heel gemakkelijk is geworden. Degenen die hier gepassioneerd in zijn, proberen zich er met groot enthousiasme mee bezig te houden. Anderen gaan zelfs naar openbare plaatsen in landen waar dit is toegestaan. In Pakistan is het bijvoorbeeld niet toegestaan, waar we geen tablieg-activiteiten mogen ondernemen. Deze personen die gepassioneerd zijn door tablieg, gaan naar deze plaatsen en vervullen hun verlangen. Dat is een goede zaak. Tablieg kent echter ook bepaalde voorwaarden en regels, waar je altijd rekening mee moet houden. Anders kan het contraproductief werken. Zoals Allah de Almachtige ook in dit vers heeft uiteengezet. Daarom moet je eerst deze kwestie begrijpen en dan pas tablieg doen. Omdat sommige mensen een negatieve indruk achterlaten door hun prediking. In plaats van een positieve indruk te maken, hebben ze een negatieve invloed. En soms krijgen niet-Ahmadis de kans om bezwaren te uiten tegen de gemeenschap en haar leerstellingen. Bezwaren die volkomen ongegrond zijn. Dan zijn er nog mensen die nieuw zijn op het gebied van prediking en geloven dat zij sterke argumenten hebben. Maar wanneer ze niet in staat zijn om sterke argumenten aan te voeren en niet in staat zijn om de tegenstanders te overtuigen, raken ze in wanhoop. Er is echter geen reden tot wanhoop. Door de genade van Allah de Almachtige hebben wij alle argumenten. Het is een andere kwestie als iemand zelf ze niet begrijpt of niet in staat is ze onder woorden te brengen. Door de genade van Allah de Almachtige spreekt de Ahmadiyya moslimgemeenschap met wijsheid en redenering.
en doet dit in overeenstemming met de leer van Allah de Almachtige die hij heeft geschonken aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de heilige Koran en waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf handelde. U moet dus altijd in gedachten houden dat als we tabligh gaan doen, we dat op de beste manier moeten doen. Bij een gelegenheid gaf de beloofde Messias ﷺ zeer belangrijke richtlijnen met betrekking tot de kwestie van tabligh. Hij zegt: mij werd gevraagd wat er moest worden gedaan om de leer van de islam in Amerika en Europa te verspreiden. Is het gepast dat sommige Engels sprekende moslims naar Europa en Amerika gaan en door middel van prediking en openbare toespraken de doelstellingen van de islam aan de mensen daar bekendmaken? Dat wil zeggen, als ze de taal kennen, moeten ze dan voor tabligh gaan? De beloofde Messias ﷺ vervolgt: maar over het algemeen zal ik deze vraag nooit met een simpel ja beantwoorden. Dit is een zeer belangrijk punt. Zoals hij uitlegde, alleen het kennen van het Engels of welke andere taal dan ook, geeft op zichzelf nog geen kennis van religie. Er zijn nog veel andere essentiële vereisten. Men moet zijn kennis vergroten, zoals ik al heb gezegd. Zelfs op verschillende plaatsen hier doen mensen aan tabligh, maar ze zijn niet altijd in staat om volledige antwoorden te geven op de bezwaren van tegenstanders, met volledige kennis en details. Hetzelfde probleem doet zich voor op sociale media, zoals ik al heb vermeld. Daarom moet elke da'i ilallah, namelijk oproeper tot Allah, of iedereen die een passie heeft voor tabligh, zijn eigen kennis vergroten. Verzamel de veel voorkomende bezwaren. Over het algemeen zijn de antwoorden al te vinden in de literatuur van de gemeenschap. En als een antwoord er niet in staat, neem dan contact op met het tabligh-team dat in dat land actief is en profiteer van hun kennis. Onder hen bevinden zich mensen met kennis aan wie hulp kan worden gevraagd. Zoals de beloofde Messias ﷺ zei: ik zal hier nooit met een simpel ja op antwoorden. Vervolgens zegt hij verder: ik vind het helemaal niet gepast dat zulke mensen die niet volledig bekend zijn met de leer van de islam, die zich niet totaal bewust zijn van de hoogste voortreffelijkheden ervan, die niet grondig zijn toegerust om de kritiek en bezwaren van dit tijdperk te beantwoorden en die niet onderwezen zijn door de Heilige Geest. Ook dit is een zeer essentiële vereiste, dat een muballigh, iemand die predikt, onderwezen moet worden door de Heilige Geest en een levende band met Allah moet hebben. De beloofde Messias ﷺ zegt: hoe kunnen zulke mensen als onze vertegenwoordigers optreden? Dit is onaanvaardbaar. Hij zegt verder: mijn muballighs moeten een speciale relatie hebben met Allah de Almachtige, zodat Allah hen kan steunen. Hij zegt: naar mijn mening is de schade van een dergelijke onderneming naderbij en waarschijnlijker dan het voordeel ervan, behalve wat Allah wenst. Dit betekent dat als we op deze manier te werk gaan, het voordeel over het algemeen weinig zal zijn en de schade groter, behalve wat Allah wenst. Ja, af en toe kunnen er 1 of 2 geïsoleerde voorbeelden van voordeel zijn, maar over het algemeen is de negatieve impact waarschijnlijker. Daarom moeten muballigh en da'i ilallah altijd in gedachten houden dat wanneer we tabligh doen, er veel vereisten zijn waaraan moet worden voldaan. Alleen als hieraan wordt voldaan, kunnen we effectief en correct prediken. Wat tabligh betreft, is het allereerste wat we moeten onthouden dat de islam de enige religie is en dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de enige profeet is die boodschap van Allah heeft gebracht, die bedoeld is voor de hele wereld. Allah heeft hem gezonden als brenger van blijde tijdingen en als waarschuwer, als profeet voor alle mensen, alle naties en de wereld. Maar zelfs vandaag de dag, als je naar de geschiedenis tot op heden kijkt, is de totale moslimbevolking van de wereld nog steeds minder dan 1/4 van de wereldbevolking. Waarom is dat zo?
De reden is dat tabligh niet met wijsheid is uitgevoerd en de boodschap niet goed is overgebracht. Moslims gaan ervan uit dat ze door middel van jihad de boodschap van de islam zullen verspreiden, terwijl jihad alleen is toegestaan als de vijand als eerste aanvalt. Toen moslims toestemming kregen om te vechten en het zwaard op te nemen, was het alleen in een tijd waarin de ongelovigen en niet-moslims de islam aanvielen en probeerden te vernietigen. Op dat moment verklaarde Allah in Surat al-Hajj van de Heilige Koran: toestemming om te vechten wordt gegeven aan degenen tegen wie oorlog wordt gevoerd, omdat hun onrecht is aangedaan. En Allah heeft inderdaad de macht om hen te helpen. Dit is het belangrijkste punt. En vervolgens getuigt de geschiedenis dat Allah de Almachtige hen heeft geholpen en zijn macht en kracht heeft getoond. Toen Allah de Almachtige toestemming gaf voor oorlog, deed hij dat omdat er onrecht plaatsvond. Maar de huidige tijd is geen tijd voor dit soort jihad. Er wordt geen oorlog gevoerd omwille van de religie. Ook al wordt er onder verschillende voorwendsels onderdrukking tegen moslims gepleegd, maar de naam van de religie wordt niet genoemd. Allah de Almachtige en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hebben de jihad van de Koran tot de grotere jihad verklaard. Dit is dus de algemene situatie van moslims, waardoor zelfs vandaag de dag moslims minder dan een kwart van de wereldbevolking zijn. We moeten dit altijd in gedachten houden en onze verantwoordelijkheden begrijpen. Dat wij die de eed van trouw hebben afgelegd aan de beloofde Messias salam en zijn beit hebben gedaan, hiernaar moeten handelen. Dat we ook een relatie moeten ontwikkelen met Allah de Almachtige, zijn leerstellingen leren en terwijl we daarnaar handelen, deze boodschap aan de wereld overbrengen. Zoals ik in het begin al zei, werken sommige mensen met goede bedoelingen, maar ze hebben onvoldoende kennis. Of ze voldoen niet aan de norm van de relatie met Allah, die aanwezig zou moeten zijn bij een oproeper tot Allah. En als gevolg daarvan raken ze teleurgesteld. Dit moet altijd in gedachten worden gehouden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook geboden gaf voor tabligh en bepaalde instructies gaf met betrekking tot dit onderwerp. Er zijn veel overleveringen over te vinden. Een overlevering is van Hazrat Ibn Abbas die zei: ons werd opgedragen om met mensen te spreken op basis van hun intellect. Het eerste punt is dit: dat afhankelijk van hoeveel verstand en kennis ze hebben, of welk temperament en welke religie die persoon ook heeft, volgens dat zou men met hen moeten praten. Als je bijvoorbeeld moslims wilt vertellen over de komst van de beloofde Messias, salam, dan moeten zij worden geïnformeerd via de Koran, de uitspraken van de heilige profeet salam, en de boeken van hun geleerden. Hij heeft ook degenen die tabligh doen gezegd: dit is een lange hadith. En een van de punten die hierin worden genoemd, is dat men zichzelf moet behouden voor de vloek van de onderdrukten. Voor degenen die prediken is dit ook zeer noodzakelijk. Hun eigen moraal moet altijd rechtvaardig en voorbeeldig zijn. En de norm van de rechten die aan de mensheid worden gegeven moet zodanig zijn dat zij nooit de vloek van een onderdrukte persoon over zich afroepen. Integendeel, ze moeten altijd degenen zijn die de gebeden van de onderdrukten ontvangen. Wanneer zij degenen worden die zulke gebeden ontvangen, dan zal Allah de Almachtige hun daden zegeningen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde verder dat men zich hiervan moet behoeden, want er is geen barrière tussen hen en Allah. Dit punt moet altijd in gedachten worden gehouden. In het vers dat ik reciteerde, terwijl hij een goede vermaning uitlegde, Mau'izat al-Hasana uitlegde, zegt de beloofde Messias salam op een bepaalde plaats: God heeft ons opgedragen om valse beschuldigingen met wijsheid en goede vermaning weg te nemen. God weet dat ik nooit ophoud met beleefdheid en hoffelijkheid in mijn reacties op tegenstanders.
Dit betekent dat hij altijd vriendelijke taal gebruikte. De beloofde Messias salam beschrijft zijn eigen toestand, dat hij met zachtheid en vriendelijkheid antwoordt. Dat was altijd zijn principe en Allah de Almachtige is daar getuige van. En hij zegt, ik heb altijd zachte en beleefde woorden gebruikt. Dit is dus de methode van prediking die we moeten volgen. Daarom moeten mensen die tijdens het prediken soms uit woede de taal van de tegenstander gaan gebruiken, bedenken dat onze prediking binnen de grenzen van de moraal moet blijven. Zij hebben geen argumenten. Daarom gebruiken zij grof taalgebruik. Maar als wij ook grof taalgebruik hanteren, betekent dit dat wij ook geen argumenten hebben. Sommige mensen zeggen dat de beloofde Messias salam ook op strenge toon sprak. Allereerst is er wat ik al heb gezegd, dat de beloofde Messias salam geen hardheid toonde. En wanneer hij op een strenge toon sprak, legde hij uit: het is alleen in situaties waarin de geschriften van onze tegenstanders dergelijk ernstig opruiend en provocerend materiaal bevatten, dat we soms toevlucht hebben genomen tot zulke strenge taal, alleen om hen te weerhouden van hun wrede gedrag, wanneer zij zich bewust worden van hun eigen omstandigheden. Zelfs hierin waren zijn bedoelingen zuiver, en deze schijnbare strengheid in taalgebruik kwam niet voort uit innerlijke passies of persoonlijke woede, maar uit gehoorzaamheid aan het gebod, en reageer op hen op een manier die het meest geschikt is voor hen, en is gebruikt uit wijsheid. De strengheid die ik heb getoond komt niet voort uit enige wrok in mijn hart. Het was alleen bedoeld om een les over te brengen en om de frustraties te helpen temperen van die moslims die snel boos worden. Want als ik op zulke tegenstanders reageer, zullen moslims niet zelf reageren met rellen en chaos. De beloofde Messias islam vervolgt. En ook dat hebben we alleen gedaan nadat we het toppunt van spot, grof taalgebruik en heiligschennis van onze tegenstanders hebben gezien. Als je ergens een woord van mij ziet staan geschreven, dan is dat alleen vanwege de extreme taal die door de tegenstanders wordt gebruikt. Waarom deed hij dat? Alleen om het grove taalgebruik, het gebrek aan respect en de spot met de islam en zijn profeet sallallahu alaihi wasallam een extreem niveau hadden bereikt. Pas toen de tegenstanders de situatie tot een dergelijk extreem niveau hadden opgevoerd, nam hij zijn toevlucht hiertoe. De beloofde Messias islam zegt: deze mensen gebruiken zulke denigrerende en kwade woorden over onze leider en meester, de leider en trots van alle schepselen, dat het bijna de vrede in de samenleving in gevaar zou brengen. Het is in deze context dat we deze methode hebben toegepast als een veiligheidsmaatregel. Zo heeft de beloofde Messias islam in zijn verschillende geschriften de leden van zijn gemeenschap verboden om harde taal te gebruiken. En hij heeft uitgelegd dat wanneer hij bepaalde woorden heeft gebruikt, dit uit absolute noodzaak was. Hij heeft echter gewaarschuwd dat wij, de leden van de gemeenschap, altijd zachtmoedig moeten blijven spreken en nooit grof taalgebruik mogen hanteren. En zelfs in zijn fermheid heeft hij punten uit hun geschiedenis blootgelegd in plaats van grof en beledigend taalgebruik te gebruiken, zoals zij. Vervolgens zegt de beloofde Messias islam bij de uitleg van dit vers: dit is een vers uit Surah Ankabut en het betekent: en redetwist niet met de mensen van het boek, behalve op de beste wijze. En bij een andere gelegenheid legde hij uit dat het ook het gebod is van Allah de Almachtige, dat men moet met christenen een dialoog voeren op een manier die gekenmerkt wordt door vroomheid en die nuttig blijkt te zijn. Men moet een methode hanteren die gekenmerkt wordt door wijsheid en oprecht advies, op een manier die hen daadwerkelijk ten goede komt. En dit is ook dezelfde methode die we moeten hanteren bij het spreken met mensen van allerlei religieuze achtergronden. Of het nu gaat om Joden, christenen, hindoes of de moslims van vandaag, die de beloofde Messias islam hebben afgewezen. Men moet een benadering hanteren die zowel wijs is als hen op een gracieuze manier uitnodigt. De beloofde Messias islam zegt verder: maar deze weg, dat we de steun van de regering moeten gebruiken, of God verhoede, woede en provocatie uiten, is verkeerd en contraproductief voor ons ware doel. Dit zijn slechts tactieken van wereldse conflicten en vetes.
Ware moslims en degenen die diepgaand bekend zijn met de islamitische methodologie houden er helemaal niet van, want de omstandigheden die werkelijk bevorderlijk zijn voor de begeleiding van de mensheid kunnen nooit door hen worden bewerkstelligd. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft ook het vers: roep op de weg van uw Heer met wijsheid, in Tafsir Kabir toegelicht. Hij heeft in de betekenis van wijsheid uit verschillende woordenboeken uitgelegd. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt: een betekenis van hikmat is hilm, verdraagzaamheid. Wat betekent dat je op rationele en zachtaardige manier met iemand spreekt. Allah de Almachtige heeft dit gezegd omdat iemand die zich niet op deze manier gedraagt, snel woedend en emotioneel zal worden. Ze zullen nooit in staat zijn om iets aan een ander over te brengen. Een andere betekenis van hikmat is nabuat, profetie. In het licht hiervan zou de betekenis van het vers zijn: oproepen tot geloof met behulp van het goddelijke woord. Men moet dus argumenten aanvoeren uit de heilige Koran, het woord dat door Allah de Almachtige is geschonken. Men moet geen zinloze argumenten uit eigen beweging aanvoeren. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt, met een groot gevoel van verlangen: als moslims dit principe hadden begrepen, dan zouden zij het jodendom en het christendom hebben overwonnen. Ons enige wapen is de heilige Koran, waarover God de Almachtige zegt: neem het zwaard in de vorm van deze Koran op en ga de wereld in voor de jihad. Maar het is jammer dat vandaag de dag alle wereldse bezittingen in handen zijn van moslims. Dat wil zeggen, de rijke naties. Het enige wat ontbreekt is juist dit zwaard, dat Allah de Almachtige heeft bevolen om op te nemen. Dat wil zeggen, voortgaan met de argumenten van de heilige Koran, met als doel de boodschap te verspreiden. Moslimlanden beschikken over olierijkdommen, talloze bedrijven en ze zijn veel moslimlanden. Er zijn 54 moslimlanden, maar de jihad die gevoerd had moeten worden met de leer van de islam is niet uitgevoerd op de manier waarop dat had moeten gebeuren. Vervolgens verklaarde Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu verder: volgens het lexicon, nog een andere betekenis van hikmat is datgene wat iemand weerhoudt van onwetendheid. In het licht hiervan zou de betekenis van het vers zijn dat hij op zo'n manier moet spreken dat de ander het kan begrijpen en waardoor zijn misverstanden kunnen worden weggenomen. Met andere woorden, het gesprek moet zodanig zijn dat het onwetendheid uitroeit en iets is dat de geadresseerde kan begrijpen. Zo staat in de hadith geschreven: de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam heeft ons opgedragen om met mensen te spreken op basis van het niveau van hun begrip en intellect. Ik heb deze hadith eerder ook al genoemd. Bij het geven van een lezing gebruiken sommige mensen ingewikkelde woorden en terminologie om indruk te maken op anderen. Dergelijke toespraken kunnen onwetenden weliswaar imponeren, maar niemand heeft er baat bij. Dit is ook wat hier gebeurt. Wanneer we met niet-Ahmadis spreken of soms met bepaalde geleerden, nemen zij ook deze stijl over. Maar als wij op deze manier zouden spreken, is het onduidelijk of zij daar baat bij zouden hebben. Maar het grote publiek zal de essentie zeker niet begrijpen. Ze raken verstrikt in het gebruik van ingewikkelde woorden. Wanneer zaken worden uitgelegd in eenvoudige taal, is het mogelijk dat er onder de toebehoorders er velen zijn die door de duidelijke taal het punt begrijpen. En in plaats van te luisteren naar degenen die zich verdiepen in het gebruik van dergelijke terminologieën, zij er de voorkeur aan geven naar u te luisteren en u meer aandacht te schenken. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt verder: spreken in overeenstemming met de waarheid wordt ook wel hikmat genoemd. Ook dit staat in het lexicon vermeld. Volgens deze betekenis zou het vers impliceren dat men moet spreken op een manier die waarheidsgetrouw is en in overeenstemming met de werkelijkheid. Hoewel ze geloven dat ze mensen oproepen tot de ware religie, zeggen sommige mensen ook dingen die onjuist zijn. Soms gebruiken mensen overdrijvingen in hun prediking, terwijl er geen noodzaak is voor overdrijvingen te plieg. Men moet de leer van de heilige Koran voor ogen houden, de hadith en de geschriften van de beloofde Messias islam in gedachten houden en dan gaan prediken en daarna de zaak aan Allah overlaten. Vervolgens stelt hij: het is verkeerd om onjuiste dingen te presenteren. Wanneer je tegenover een tegenstander staat, spreek dan alleen datgene wat waar is. Terwijl je anderen begeleidt, moet je zelf niet in de fout gaan. Zoals Allah de Almachtige zegt: hij die afdwaalt kan jou geen kwaad doen, wanneer jij zelf op het rechte pad bent.
Dat wil zeggen, als je standvastig blijft in je begeleiding, maak je dan geen zorgen of een ander afdwaalt of niet. De dwaling van een ander zal jou op geen enkele manier schaden. Bescherm jezelf. Dat wil zeggen, bega geen enkele daad die zondig of verkeerd is, in de veronderstelling dat je daardoor een ander zult leiden. Wanneer jouw eigen begeleiding en de begeleiding van een ander met elkaar in conflict komen, geef dan voorrang aan het beschermen van je eigen begeleiding en laat de begeleiding van de ander over aan God. Want Allah de Almachtige wenst niet dat een gelovige een ongelovige wordt en een ongelovige een gelovige wordt. Hij zelf wenst anderen leiding te geven. Vervolgens, terwijl hij verder uitweidde over het woord hikmet, stelde Hazrat Muslim Maud ook op basis van de woordenboeken dat spraak die past bij de tijd en gelegenheid ook hikmet wordt genoemd. Volgens deze betekenis zou het vers impliceren dat men bij het doen van tabligh moet spreken op een manier die past bij het moment. Als er door bepaalde argumenten het risico bestaat dat de tegenstander geprikkeld en boos wordt en het gevaar bestaat dat hij in die toestand niet naar die woorden zal luisteren, dan is het niet gepast om hen onnodig op te hitsen. Leg hem andere argumenten voor waar hij rustig naar kan luisteren. Met andere woorden, voordat je iets zegt, moet je eerst het temperament van de ander inschatten. Als je hem onnodig provoceert, heeft zo'n preek geen zin. Alleen maar om uw eigen grootheid te verkondigen en te beweren dat wij zijn waarachtig. De beloofde Messias al-Islam is waarachtig. De islam is waarachtig. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is inderdaad een profeet voor de hele mensheid. Als deze uitspraken worden gedaan zonder bewijs te leveren, zullen ze alleen maar onrust veroorzaken. Spreek met wijsheid, zodat mensen ook de betekenis van deze zaken kunnen begrijpen. Dit is dus een grote voortreffelijkheid dat Allah de Almachtige in een paar beknopte woorden alle fundamentele principes van het prediken heeft uiteengezet. Dit is inderdaad precies de methode die, als wij als predikers deze aannemen en ernaar handelen, ons, als God het wil, naar succes zal leiden. Goede vermaning verwijst naar een dergelijke toespraak die harten verzacht en een diepe indruk op hen achterlaat. Door dit gebod is moslims duidelijk gemaakt dat louter droge argumentatie niet voldoende is. Vandaag de dag is de verantwoordelijkheid van de Ahmadiyya moslimgemeenschap om deze boodschap van de islam aan de wereld over te brengen. Wie ook in discussie is, het zij met een tegenstander of een gesprekspartner, moet begrijpen dat de religie niet alleen bestaat uit droge argumentatie, maar dat er verschillende aspecten van vermaning zijn die in praktijk moeten worden gebracht. Bovendien is geboden dat ook taal die een beroep doet op de gevoelens moet worden gebruikt, terwijl wijsheid en goede vermaning altijd integraal moeten blijven. Door het gebruik van het woord hasana, goed, is duidelijk gemaakt dat valse ijver niet mag worden aangewakkerd, zoals onwetende geestelijken in onze tijd en onrechte mensen tegen gerechtigheid opzetten. Vervolgens zegt Allah de Almachtige, voorwaar, uw Heer weet het beste wie van zijn weg is afgedwaald. En hij kent degenen die rechtvaardig zijn. Dit leert ons dat zelfs wanneer we in debat zijn, men zich bewust moet blijven van het feit dat van de verschillende beschikbare argumenten het sterkste argument moet worden vastgesteld als het fundament en het centrale punt. En dat alle andere argumenten daaraan ondergeschikt moeten blijven. Want als een ondersteunend argument instort, verzwakt dit het hoofdargument niet. Terwijl als het centrale argument zelf zwak is, zullen zelfs de sterkste ondersteunende argumenten geen nut hebben. Daarna verklaart Allah de Almachtige, voorwaar, uw Heer weet het beste wie van zijn weg is afgedwaald. En hij kent degenen die rechtgeleid zijn. En hij kent degenen die rechtsgeleid zijn. Hierdoor is duidelijk geworden dat u op een uitstekende manier moet blijven prediken, maar als mensen het niet accepteren, moet men niet in wanhoop vervallen, door te concluderen dat men niet weet hoe men moet prediken. Het is mogelijk dat er geen tekortkoming is in je prediking, maar dat het hart van de toehoorder zo verroest is geraakt door zonden, dat Allah de Almachtige de deur van leiding voor hem niet opent. Kortom, men moet volledig toegewijd blijven aan het prediken. Dat is het belangrijkste. Het is onze plicht om de boodschap te blijven overbrengen, terwijl het behalen van resultaten en het creëren van acceptatie in de harten het werk is van Allah de Almachtige. De beloofde Messias al-Islam stelt dat veel mensen die molwis en geleerden worden genoemd, de preekstoel beklimmen, zichzelf uitroepen tot plaatsvervangers van de boodschapper en erfgenamen van de profeten en preken houden.
Ze vermanen anderen om zich te onthouden van arrogantie, trots en immoraliteit. Maar wat hun eigen daden en gedrag betreft, kun je ze beoordelen door te kijken hoeveel effect hun woorden op je hart hebben. Hoe weinig invloed zij uitoefenen op mensen met een zuivere aard. Als hun prediking dus geen invloed heeft op je hart, onderzoek dan je eigen toestand. Als u dezelfde dingen zou zeggen, welk effect zouden uw woorden dan hebben? Hieruit kan men afleiden dat als u zich bezighoudt met prediking, u eerst uw eigen gedrag moet veranderen en een relatie met God moet opbouwen. Alleen dan zal uw prediking correct, succesvol en heilzaam zijn. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu stelt dat als zulke mensen praktische macht hadden gehad en naar hun woorden hadden gehandeld voordat ze gingen prediken, dan zou het niet nodig zijn geweest dat Allah de Almachtige in de heilige Koran zou zeggen: Lima taquluna ma la taf'alun. Waarom zeggen jullie wat jullie niet doen? De aanwezigheid van dit vers geeft aan dat er altijd mensen zijn geweest en altijd zullen blijven bestaan. Mensen in de wereld die wel spreken, maar niet handelen naar hun woorden. Dit is het bewijs dat er zulke individuen bestaan die prediken en dat mensen soms worden overtuigd door hun argumenten, maar wanneer ze hun daden zien, worden ze afgestoten. Als je dus wilt prediken, zorg dan voor harmonie tussen uw woorden en daden. Alleen dan zal uw prediking succesvol zijn en gezegend worden. Hij zei verder: onthoud dit goed en prent het stevig in je geheugen. Als iemands woorden niet voortkomen uit een oprecht hart en geen praktische kracht bevatten, dan zullen zij geen blijvend effect hebben. Hieruit wordt de immense waarachtigheid van onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam helder. Het succes dat hem werd geschonken en de diepgaande invloed die hij op harten uitoefende, is ongeëvenaard in de geschiedenis van de mensheid. Dit ongeëvenaarde succes en de affectie van harten werd bereikt uitsluitend omdat er een perfecte overeenstemming was tussen zijn woorden en daden. Als we dus de taak op ons willen nemen om te prediken en de boodschap over te brengen, moeten we deze methode aanpassen. We moeten handelen naar de leer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en een speciale band aangaan met Allah de Almachtige. Verder uitweidend over het vers: waarom zegt u wat u niet doet, stelt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam elders dat een gelovige geen hypocrisie mag toepassen. Houd uw woorden en daden altijd oprecht en zorg ervoor dat ze consistent zijn. Net zoals de metgezellen dit in hun leven hebben laten zien, moet ook jij in hun voetsporen treden en voorbeelden van waarachtigheid en loyaliteit geven. Alleen dan zullen je predikingsinspanningen gezegend worden. Alleen aannemen dat de beschikbaarheid van moderne media alleen effectieve prediking mogelijk zal maken, kan geen echte resultaten opleveren. En discussieer met hen op de beste manier. Dit vers uitleggend heeft de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam ooit gezegd dat iemand die moet worden vermaand door middel van woorden moet worden geadviseerd. Dezelfde boodschap, wanneer deze op een bepaalde manier wordt uitgedrukt, kan iemand tot een vijand maken. En wanneer ze op een andere manier wordt overgebracht, kan ze iemand tot een vriend maken. De woorden kunnen hetzelfde zijn en de boodschap identiek, maar als ze op een bepaalde manier worden overgebracht, kunnen ze vijandigheid creëren. Terwijl ze, wanneer ze op een vriendelijke manier worden uitgedrukt, vriendschap bevorderen. Gedraag je daarom in overeenstemming met en discussieer met hen op de beste manier. Het is precies deze stijl van spreken die Allah wijsheid heeft genoemd. Daarom zegt hij schenkt wijsheid aan wie hij wil. De beloofde Messias islam zegt verder: bij het beschermen van de islam en het manifesteren van haar waarheid is het allerbelangrijkste dat jullie zelf ware voorbeelden van echte moslims worden. Dit is het eerste en meest essentiële punt. Het heeft geen zin om alleen maar te zeggen dat we de boodschap hebben gepredikt of overgebracht. Naast het overbrengen van de boodschap moeten we ook kijken naar de transformatie die we in onszelf teweeg hebben gebracht. Alleen het overbrengen van de boodschap is niet voldoende, nog mogen we trots zijn, alleen maar omdat we Ahmadis zijn, of dat we de boodschap hebben overgebracht, of dat onze namen vermeld staan onder degenen die uitnodigen tot Allah. Nee, de beloofde Messias islam zei dat het eerste en belangrijkste is dat je levende voorbeelden van ware moslims moet worden. Het tweede aspect is dat je de voortreffelijkheid en
deugden van de islam over de hele wereld moet verspreiden. Als jullie inderdaad zulke voorbeelden worden, verspreid dan de boodschap. Daarna zult u getuige zijn van revoluties. Die revoluties die zelfs de rijken nooit tot stand kunnen brengen, zullen door jullie tot stand komen. Met betrekking tot degenen die een paar dagen prediken en dan klagen dat er geen resultaten zichtbaar zijn, zei de beloofde Messias al-Islam, wanneer je spreekt, moet je doordacht en beknopt spreken en alleen zeggen wat nuttig is. Lange discussies voeren levert geen voordeel op. Soms dringt een korte, wijselijk geplaatste opmerking rechtstreeks in het oor en laat een indruk achter. Als de gelegenheid zich opnieuw voordoet, ga dan verder. Dit is de manier om met volharding te prediken. De boodschap van de waarheid moet dus geleidelijk en met geduld worden overgebracht, zonder vermoeid te raken. Het is onze taak om nooit moe te worden. Het is niet zo dat we een kamp of een kraam voor een dag opzetten, een beetje prediken en dan het werk als volbracht beschouwen. In deze tijd zijn mensen de liefde van God en een relatie met Hem als waanzin begonnen te beschouwen. De beloofde Messias al-Islam zei, tegenwoordig denken mensen dat een levende verbinding met God waanzin is. Als de metgezellen in deze tijd zouden verschijnen, zouden de mensen hen fanatici noemen en zouden ze hen ongelovigen noemen. Door frivole praatjes, onachtzaamheid en wereldse zorgen zijn harten verhard geraakt en dringen woorden maar langzaam door. De wereld van vandaag is nog dieper verzonken in materialisme dan in de tijd van de beloofde Messias al-Islam. Zulke mensen, ondergedompeld in wereldse zorgen, zijn moeilijk te beïnvloeden. Denk daarom niet dat ons doel alleen is om met deze geestelijke of die geleerde te discussiëren en hem door middel van een debat te overtuigen. Ons doel is evenmin om de islam te prediken aan degenen die beschuldigingen uiten of discussiëren. Ons doel is dat de ware boodschap van de islam de wereld bereikt en dat de wereld ervan overtuigd raakt dat in de tijdperk de beloofde Messias al-Islam die zou komen, inderdaad is gekomen. We moeten hier naar streven, niet door ons te mengen in eindeloze discussies of langdurige vraag- en antwoordsessies, maar door te prediken door effectieve manieren te vinden om de boodschap van de waarheid aan zoveel mogelijk mensen over te brengen en hen te hervormen. Dit was ook de methode van de edele metgezellen. Zij predikten, maar met wijsheid, omdat mensen tegenwoordig zo in beslag worden genomen door wereldse zaken, dat het moeilijk is geworden om tot hen door te dringen, is er grote wijsheid nodig om hun harten te bereiken. Wanneer onze praktische voorbeelden dezelfde boodschap weerspiegelen die we verkondigen, dan zal de aandacht vanzelf naar ons worden getrokken. De beloofde Messias al-Islam gaf een voorbeeld uit zijn eigen leven en zei, er was eens een lokale ambtenaar die vaak met mij in discussie ging. Ik gaf hem advies, maar hij bespotte me. Toch gaf ik niet op. Ik zei tegen hem, ik zal je niet verlaten, ik zal je blijven adviseren. Misschien zag de beloofde Messias al-Islam in hem een spoor van ontvankelijkheid. Hoe dan ook, de beloofde Messias al-Islam zei, ik ging volhardend door totdat hij op een dag hevig begon te huilen, luid snikkend en om mijn vergiffenis smekend. Hij die mij eens bespotte en belachelijk maakte, was nu tot tranen toegeroerd. De beloofde Messias al-Islam zei, soms is iemand die slecht lijkt in werkelijkheid rechtvaardig van hart. Zo iemand lijkt misschien ongelukkig, maar innerlijk is hij gezegend. Als je volhardt en hem aanspreekt op een manier die hij begrijpt en met wijsheid, zal hij het uiteindelijk begrijpen. Onthoud dat elk slot een sleutel heeft. Het overbrengen van een boodschap heeft zijn sleutel en die sleutel is de juiste aanpak. Men moet op de juiste manier spreken. Net zoals elk medicijn goed is voor een specifieke kwaal, zo is ook elk woord alleen effectief in een specifieke context en voor een specifieke persoon. Het is niet zo dat dezelfde stijl van spreken voor iedereen geschikt is. Een predikant moet niet beledigd zijn als iemand kwaad over hem spreekt, maar hij moet zijn werk voortzetten zonder vermoeidheid. Het temperament van rijke mensen is gevoelig en ze zijn vaak onverschillig ten opzichte van de wereld om hen heen. Ze kunnen niet tegen veel advies. Daarom moeten ze zachtjes worden vermaand en op het juiste moment. Men moet tot elke klasse prediken, zowel de rijken als tot de armen. Voor de rijken is de benadering van de prediking die door de beloofde Messias al-Islam wordt genoemd als volgt. Wanneer de gelegenheid zich voordoet, spreek dan zacht en wijs een woord van raad. De beloofde Messias al-Islam gaf vervolgens het voorbeeld van Ibn Arabi en zei dat hij schreef, Allah gebood Mozes al-Islam om zachtjes tot Farao te spreken. Het geheim hierachter was dat Allah de Almachtige wist dat Farao uiteindelijk het geloof zou bereiken. Daarom kwam het woord ik geloof uit zijn mond. Toen hij aan het verdrinken was, sprak hij precies die woorden uit. Ik geloof.
Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu legde ook de wijsheid van prediken uit aan de hand van het voorbeeld van Hazrat Yusuf alayhi salam. Hij zei, toen Hazrat Yusuf gevangen werd gezet, werden er nog 2 andere mannen bij hem opgesloten. Hij toonde opmerkelijke wijsheid door hun aandacht op zichzelf te richten. Omdat hij vreesde dat ze onrustig zouden worden als hij tot hen zou prediken, stelde hij hen eerst gerust door te zeggen dat hij niet veel van hun tijd in beslag zou nemen en klaar zou zijn voordat hun eten zou worden geserveerd. Hij deed dit zodat ze niet onrustig zouden worden en aandachtig zouden luisteren. Het lijkt erop dat Hazrat Yusuf zelden de kans kreeg om te preken. Dus toen die 2 gevangenen hem vroegen om hun dromen te interpreteren, zag hij dat als een kostbare kans. Hij dacht, als ik mijn boodschap overbreng voordat ik aan hun verzoek voldoe, zullen ze wel moeten luisteren. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu noemde vervolgens een ander voorbeeld, dat van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het eerste voorbeeld was dat van Hazrat Yusuf en het tweede voorbeeld was dat van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In de begintijd van zijn aanspraak, toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam de boodschap van de islam aan de mensen van Mekka wilde overbrengen, mieden zij hem en weigerden zij te luisteren. Dus organiseerde hij een maaltijd en nodigde hen uit met de bedoeling om tijdens de bijeenkomst te prediken. Ze stonden echter op en vertrokken zonder naar hem te luisteren. De volgende keer bedacht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een ander plan. Hij nodigde hen opnieuw uit, maar deze keer voordat het eten werd geserveerd, maakte hij zijn aanspraak bekend en bracht hij zijn boodschap over. Omdat ze op de maaltijd wachten, waren ze gedwongen om te blijven zitten en luisterden ze dus naar zijn woorden. Uit dit vers leren we ook over de methode van vermaning die door de profeten werd gebruikt. Als we hen willen volgen, moet men altijd in gedachten houden dat bij het geven van vermaning en raad het punt weliswaar duidelijk moet worden overgebracht, maar dat dit geen last mag zijn voor anderen. Met andere woorden, er is een principe vastgelegd dat men de waarheid moet spreken, maar deze op zo'n manier moet uitdrukken dat het geen last wordt voor anderen. Daarom moet men met wijsheid spreken en dit principe altijd in gedachten houden. In een tijd waarin het idee dat Europa de islam zou accepteren ondenkbaar was, liet de beloofde Messias al-Islam zijn geschriften in het Engels vertalen en verspreidde ze door heel Europa. En toen Allah de Almachtige hem een gemeenschap schonk, gaf de beloofde Messias al-Islam zijn leden de instructie dat jihad een essentieel onderdeel van de islam is en nooit kan worden opgeheven. Net zoals gebeden, vasten, de hajj en zakat geboden van de islam zijn, die in elk tijdperk moeten worden nageleefd, zo is ook jihad een van die daden die in elk tijdperk noodzakelijk zijn en die altijd moeten worden uitgevoerd. Dit is dus de ware manier van jihad. Hoe ziet dat er in dit tijdperk uit? Ahmadis worden ervan beschuldigd geen jihad te voeren. Wij voeren wel degelijk jihad, maar de manier waarop die wordt uitgevoerd is veranderd. Er zijn veel discussies over dit onderwerp. Niet-Ahmadi-moslims beschuldigen ons ervan de jihad te hebben opgegeven en beweren dat we deze ontkennen, terwijl het werk dat we in werkelijkheid verrichten juist als jihad wordt beschouwd. We doen dit door te prediken en de boodschap over te brengen, door de islam en Ahmadiyyat over de hele wereld te verspreiden en door mensen te informeren over de ware leer van de islam via Ahmadiyyat. We hebben missies in Afrika, Europa, Zuid-Amerika, Amerika, Australië en de eilanden. Wat is het doel van dit alles? Dit is in feite de jihad die wij ondernemen. Daarom is het onjuist om te zeggen dat wij niet in jihad geloven. Ja, zoals ik al zei, de manier waarop de jihad wordt uitgevoerd is veranderd. De beloofde Messias al-Islam verklaarde dat jouw jihad nu met de pen wordt gevoerd. De punten van jullie pennen zijn de punten van de zwaarden die jullie moeten gebruiken om de jihad te voeren. Dit is het tijdperk van het verspreiden van het geloof. En dit is de vorm van jihad die daarvoor nodig is. Voer dus op deze manier jihad met de pen. Dit principe moet altijd in gedachten worden gehouden. En we moeten de wereld uitleggen dat hun argumenten tegen ons, dat de persoon die beweerde de beloofde Messias al-Islam te zijn, niet echt is. Of dat de beloofde Messias al-Islam niet bedoeld was om op deze manier te komen, allemaal valse argumenten zijn. We moeten hen op de juiste manier uitleggen wat er in de heilige Koran en de hadith staat. Aan de ene kant accepteren zij dat de Messias en Mahdi voorbestemd zijn om te komen, maar aan de andere kant wijzen ze hem af. Als we ons laten meeslepen in hun lexicale debatten en geschillen, zal dat geen enkel nut hebben.
Dat zal geen enkel nut hebben. We moeten hen vertellen dat ons ware doel is om de suprematie van de islam over de hele wereld te vestigen. Omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam als profeet en boodschapper voor de hele wereld. Vandaag de dag maken we minder dan een kwart van de wereldbevolking uit. Totdat we de wereld onder de vlag van de islam brengen, hoe kunnen we dan beweren dat we iets belangrijks hebben bereikt? Vandaag is het onze taak om deze vorm van jihad te ondernemen. En alleen dan zal onze jihad succesvol zijn. Wat voor voordeel kan er anders voortkomen uit het soort jihad dat andere moslims nastreven? Heeft die enige resultaten opgeleverd? Zeker niet. Daarom moet elke Ahmadi de jihad ondernemen die is uitgelegd door de beloofde Messias ﷺ. En niet de jihad met het zwaard waaruit de moslims van vandaag geen voordeel halen en waardoor zij bij elke gelegenheid vernedering ondergaan. In plaats daarvan moet men te werk gaan met wijsheid, intelligentie en met de verschillende andere aspecten die ik heb genoemd. Men moet verstandige methoden van prediking gebruiken en een levende relatie met Allah opbouwen. Missionarissen moeten ook aandacht besteden aan de morele vorming van de leden van de Jamaat en zo een leger voorbereiden dat de jihad zal ondernemen. En ik zeg tegen de missionarissen dat er een grote verantwoordelijkheid op hun schouders rust. Hun taak is niet alleen om te zorgen voor de morele vorming van de Jamaat, maar samen met die training, samen met die vorming moeten zij de leden van de Jamaat verbinden met Allah de Almachtige. Waar zij deze verbinding bijbrengen, moeten ze ook hun kennis vergroten en hen voorbereiden op deze jihad. Alleen wanneer missionarissen dit doen, zullen zij hun belofte nakomen. Toen hij eens adviseerde aan missionarissen, legde Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu uit hoe men te werk moet gaan bij het prediken en welke eigenschappen een missionaris zou moeten hebben. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft deze richtlijnen zelfs 2 of 3 keer aan missionarissen gegeven. Die toespraken zijn vrij lang en ik zal ze noemen als de gelegenheid zich voordoet. Voorlopig zal ik een korte samenvatting geven van de essentiële punten. Het eerste punt is dat de missionaris zichzelf moet zuiveren. Hij moet streven naar zijn eigen zuivering en vervolgens ernaar streven om hetzelfde te bewerkstelligen in de Jamaat. Hij moet er een gewoonte van maken om het vrijwillige gebed voor zonsopgang te verrichten. En hij moet de Jamaat naar aanbidding leiden. Hij moet de heilige Koran grondig bestuderen en de leden van de Jamaat ook bij de studie ervan betrekken. Als men zich wil voorbereiden op het oproepen tot Allah, dan moet men zich zo gedragen dat men zich bezighoudt met de herinnering aan Allah en de leden van de Jamaat daartoe aanspoort. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu vestigde ook de aandacht op het feit dat het hebben van een persoonlijke bibliotheek erg belangrijk is, omdat het een passie voor lezen bijbrengt. Hoewel de trend van het lezen van fysieke boeken vandaag de dag is afgenomen, zijn er veel boeken en enorme hoeveelheid Jamaat-literatuur beschikbaar op de Al-Islam-website. Degenen die geen boeken kunnen kopen of die niet van nature een dergelijke interesse ontwikkelen, zouden op zijn minst gebruik moeten maken van deze bron en specifieke tijd moeten uithalen om te lezen. Evenzo moet een missionaris volledig en volkomen vertrouwen hebben in Allah. Men moet niet overmatig vertrouwen hebben in zichzelf. Men moet Allah de Almachtige beschouwen als de bron van alle dingen, want het is inderdaad alleen door hem dat we alles bereiken. De relaties van een missionaris met mensen moeten ook worden verbeterd. Onze public relations zijn vaak zwak en daardoor wordt ons bereik van het verspreiden van de boodschap kleiner. Ook hier moeten we aandacht aan besteden. Zeer weinig mensen besteden aandacht aan het opbouwen van de relaties met anderen. Als we op dit gebied groeien en onze teams aanmoedigen om ook te groeien, zullen onze mogelijkheden om te prediken zich blijven uitbreiden. Dan moet men ook de moed hebben om onwaarheden moedig te weerleggen. Ook dit is een belangrijke eigenschap die een missionaris moet hebben en die hij vervolgens ook in de Jamaat moet bijbrengen. Men moet consistentie ontwikkelen. Het mag niet zo zijn dat iemand deugdzaam handelt en enthousiasme toont voor de prediking of aanbidding, maar dat dit slechts een paar dagen duurt en deze dingen vervolgens vergeet. Nee, in plaats daarvan moet de missionaris niet alleen standvastig blijven in deze zaken, maar hij moet ook dezelfde geest binnen de Jamaat ontwikkelen. Wanneer missionarissen zelf naar deze zaken handelen, zal deze geest zeker ook wortel schieten onder de leden van de Jamaat. Alleen dan zullen zulke oproepers tot Allah voorbereid zijn, die op de juiste manier op mensen kunnen reageren en die geen vernedering zullen ondergaan, zoals de beloofde Messias ﷺ heeft verklaard.
Is het leren van een taal niet voldoende om te weten hoe de boodschap op de juiste manier moet worden verspreid? De ware essentie is kennis. Bovendien moet de missionaris de gewoonte ontwikkelen om diep na te denken. Een missionaris moet ook een levende relatie hebben met Allah de Almachtige. Dit zijn de verschillende eigenschappen die een missionaris niet alleen zelf moet bezitten, maar hij moet er ook naar streven om dezelfde kwaliteiten aan de Jamaat bij te brengen. Als dit wordt bereikt, kunnen we een grote revolutionaire verandering teweegbrengen. Dan zullen we in staat zijn om de vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over de hele wereld te hijsen. En alleen dan kunnen we de moslims vertrouwd maken met de realiteit van de komst van de beloofde Messias en Mahdi alayhi salam en hen uitnodigen om trouw aan hem te beloven. Er zijn dus veel verantwoordelijkheden waarop we ons moeten concentreren en daar is grote behoefte aan. Onze missionarissen hebben in dit opzicht een zeer belangrijke rol te vervullen. Mogen Allah de Almachtige iedereen het vermogen schenken om deze verantwoordelijkheden te vervullen en mogen hij degenen die tot Allah oproepen in staat stellen ware kennis te verwerven, een relatie met Allah de Almachtige op te bouwen en de boodschap van de islam en Ahmadiyyat naar alle uithoeken van de wereld te brengen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر